Nou, ik heb een korte introductie. Mag je daar wat willen toevoegen? Doe dat vooral. Ik heb wel een eerste vraag even als opmaatje, als indruk, als introductie voor het gesprek. Want het thema zingeving staat meerdere keren centraal. Mijn eerste vraag zou zijn, hoe ben je dat thema eigenlijk op het spoor gekomen aan zingeving? In je eerdere studie, werk, promotie of in het huidige werk ook zeker? Ja, dat is een hele goede vraag. Zingevingen spelen echt totaal geen rol in mijn studie. Dat moet ik even voorop stellen. Studie psychologie. Destijds hadden we nog niet de notie van positieve gezondheid. Hè? Anders was het echt wel voorbij gekomen. Ik denk dat het nu volop in de opleidingen zit, maar toen niet. Ik maakte er kennis mee na mijn afstuderen toen ik een promotieplek kreeg aan de Universiteit voor Humanistiek. En dat is ook een hele spannende exercitie geworden. In die zin dat ik vanuit vrouwenstudies veel meer met macht bezig was. En het versterken van mensen ook vanuit een veel meer maatschappelijk perspectief. Hè. Dus de vrouwenverlening die probeerde juist medicalisering en ook psychologisering van klachten en problemen tegen te gaan. En de kennismaking met de humanistische geestelijke verzorging was in die zin een eye-opener. Dat als er iets bestaat als levensvragen, zingevingsvragen. Die natuurlijk ook in een maatschappelijk perspectief kunnen en moeten worden geplaatst, maar die ook te maken hebben met lijden, kwetsbaarheid aan het leven. Hè, waar niet altijd macht, onderdrukking, geweld, uitsluiting een rol in spelen, maar dingen hè, die gebeuren in het bestaan waar mensen onder te lijden hebben. Dat heeft mijn perspectief echt verrijkt. Hè, dus daar ben ik ook mee verder gegaan op die manier. Dus nog steeds empowerment en zingeving, dat blijven twee van die centrale onderwerpen in eigenlijk al het onderzoek wat ik doe en ook in mijn onderwijs. En ik heb dus empowerment ook richting de geestelijke verzorging gebracht. En dat brengen we ook nog steeds verder. Mooi, mooi, dankjewel. En in je dagelijkse werk heb je natuurlijk nu als hoogleraar heel veel met zingeving te maken. Ja. Hoe ziet dat eruit? Hoe geef je daar inhoud aan? Wat springt er eventueel uit als het gaat over jouw bijdrage voor zingeving? Nu gaat het inderdaad vooral vaak over zingeving, dus dan probeer ik natuurlijk wel ook weer dat maatschappelijke perspectief daarbij te betrekken. Dat zingeving voor bepaalde groepen in onze samenleving lastiger is. Hè? Dus dat zingeving ook niet een puur individueel iets is, maar altijd binnen een context en binnen een cultuur plaatsvindt. En dat ja, dus de mogelijkheden om zin te geven aan je leven, in die zin ook niet helemaal gelijkelijk verdeeld zijn. Dat willen we wel eens vergeten. Dus in die zin, ik denk dat dat iets is wat ik kan toevoegen aan het discours over zingeving. En heel praktisch gezien vind ik het ontzettend interessant dat nu eigenlijk de zingeving ook bereikbaar is geworden voor allerlei andere beroepsgroepen. Je noemde dat net ook, Guido, in mijn loopbaan onderzoek gedaan en gewerkt met allerhande professionals. Hè? Dus zeker niet alleen de geestelijke verzorgers. Sterker nog, een omwenteling gemaakt in de gezondheidsbevordering. Met verpleegkundigen gewerkt, leerkrachten gewerkt. En wat je nu ziet gebeuren is dat zingeving op de agenda staat van al die beroepsgroepen. En dat daar een soort verbinding gaat ontstaan met geestelijk verzorgers. Hè? En wij spitsen het dan nu toe op de eerste lijn en het sociaal domein. Maar dat speelt natuurlijk ook in andere domeinen. Rondom zingeving en spiritualiteit. En dat via die aandacht voor zingeving nu eigenlijk ook de hele discussie over wat is nu belangrijk in een mensenleven? Waar gaat het nou ten diepste om? Hoe kunnen we als professionals daarin goed samenwerken? Hè, om goede zorg en ondersteuning te bieden. Opnieuw op de agenda staat via zo'n begrip als zingeving, zou je kunnen zeggen. En daar hoop ik gewoon mijn steentje aan bij te dragen. Dat doe ik natuurlijk zeker niet alleen. En we hebben sinds kort daar ook een groot verband voor ontwikkeld om dat met z'n allen op te pakken. Ja, mooi. Dankjewel. Zingeving krijgt in jouw werk veel aandacht, krijgt zoals je het ook zegt ook in andere sectoren steeds meer aandacht. We hebben dat ook in de masterclass gemerkt, zeker van sociaal domein, bij de opleiding van sociaal werkers, maar ook verpleegkundigen.
Toch blijft het altijd wel een begrip wat een, waarbij het goed is om even te zeggen wat je ermee bedoelt, zingeving. Heb je daar ook een mooie oratie over gehouden en kan je dat ook best precies zeggen. Maar het is denk ik altijd goed om even te weten met elkaar, wat verstaan we onder zingeving? Ja, dat is altijd een hele mooie vraag. En die ook elke keer weer even vraagt van mij ook om na te denken. Van, oh ja, zingeving, wat is het eigenlijk? Hè? Nou, voor mij, en daar zullen ook mensen echt in verschillen, heeft het altijd met waarden te maken. Hè? Dus wat doet er nou voor mij in wezen toe, in mijn leven? Wat is nou hè, waar ik mijn bed voor uitkom, zou je kunnen zeggen? Wat is wezenlijk belangrijk? Hè, hoe kan ik ook vanuit die waarde van betekenis zijn voor anderen hè, en voor de wereld om me heen? Dus ik ja, definieer eigenlijk zingeving heel breed als hoe ik mij verhoud tot de wereld. Hè, hoe een mens dat doet. En het grappige is dat ik afgelopen maandag in een college een student aan mij vroeg van ja, maar als je het zo definieert, dan is toch alles zingeving. Hè? Ook als je niet eens weet dat je ermee bezig bent. En toen moest ik ook echt even over nadenken. Want ik dacht, ja, maar het is niet alles. Maar hoe zie ik dat dan? En toen moest ik denken aan een uitspraak die ik tegenkwam. Ik ken de bron ervan niet. Die stond er ook niet bij. En die luidde dat zingeving is voor mensen wat water is voor vissen. Je zit er middenin en bent er de hele dag in opgenomen zonder dat je het doorhebt. Dat is misschien een beetje extreem gesteld, maar dat is wel wat we met alledaagse zingeving eigenlijk bedoelen. He, alledaagse zingeving zit in hoe we ja, de dag invullen, ons ritme. He, ik bel bijvoorbeeld mijn moeder he, 2 keer in de week op. Zo vaak ook op bepaalde momenten dat ik weet, zij is goed bereikbaar. He, dat is een soort ritme wat je ontwikkelt met elkaar. En heel vaak gaan die gesprekken ook weer over hele alledaagse dingen. Het weer, wat ze gegeten heeft, wie ze gesproken heeft. En tegelijkertijd staat die alledaagse zingeving, dat ritme, voor iets veel groters. Hè? Namelijk in mijn geval voor de behoefte aan verbondenheid hè, met anderen. Behoefte aan verbondenheid met mijn moeder, mijn geschiedenis. Hè? Zij kent me al die jaren dat ik besta. En dan zie je dus ook dat er een relatie bedoelde is tussen die hele alledaagse zingeving en wat we dan existentiële zingeving noemen. Hè? Waarin het om die grotere waarde gaat, om die grotere zingevingsbehoefte gaat. He, en ja, pas als die behoefte echt in het gedrang komt, bijvoorbeeld als iemand wegvalt he, met wie je dat nauwe contact hebt, ja, dan gaan zich echt zingevingsvragen opdringen. He, dan doet het er nog toe dat ik er ben. He. Maar dat, ja, de zingeving is wel zo breed, maar je kan het wat he, in lagen gaan zien van de meer alledaagse naar de existentiële toe, zonder dat je ze heel duidelijk kan onderscheiden. Dan doe je geen recht, denk ik, aan wat het is. Ja. Nee, mooi dat je dat zegt. Zo herken ik het ook wel. We hebben het ook wel eens vaker over gesproken. Over het verschil tussen alledaags en existentieel. Komt steeds wel terug. Je benadert de verbondenheid tussen de twee. Ik denk dat dat erg belangrijk is. Want anders zou zingeving iets heel bijzonders worden. Ja. Waar je een heel bijzonder iemand dan in een heel bijzondere situatie eens een keer zou over kunnen spreken. Dat zou dan een geestelijke verzorger zomaar kunnen zijn. Maar dan wordt het heel exceptioneel. Dat is het eigenlijk niet. Want het beeld wat je gaf als wat water is voor vissen. Dat geeft eigenlijk aan dat het altijd. Ja, eigenlijk dat je er in de omgeving je altijd daarin beweegt. Dus dat altijd aanwezig is op een of andere manier. Ik moest daar ook wel aan denken, we hadden laatst community uit het onderwijsplan voor geestelijke verzorging thuis, waar Hans Alma een inleiding hield. En die had het ook over de lichamelijke dimensie van zingeving. Wat bij mij in ieder geval de gedachte deed opkomen, dat als het inderdaad ook zo lichamelijk te verstaan is, dan is het eigenlijk altijd met je verbonden. Voelde bij mij ook de gedachte dat je onlosmakelijk en noodzakelijkerwijs met zingeving verbonden bent. We kennen ook wel de uitspraak dat je dat ieder mens per voorbaat religieus zou zijn. Dan drijf ik het een beetje op de spits, maar daar gaat het natuurlijk niet om. Maar dat zingeving, betekenisgeving, dat wat ertoe doet in je dagelijks leven er eigenlijk altijd is en soms er even bijzonder uitspringt. Dat is denk ik wel heel belangrijk. Ja.
Ja, en misschien ook niet alleen dat, hè, dat het dagelijks is, maar ook water voor vissen. Ja, dat is een noodzak. Hè. Zonder water blijft die vis niet leven. En ik denk dat dat ook hè, het citaat uitdrukt van zingeving is gewoon een soort elementaire menselijke behoefte. Hè. Ja. En als het er niet is, dan gaan we ook heel hard op zoek om het te vinden of het weer te creëren, hè, om het weer te laten ontstaan. Dus ook dat is een natuurlijke neiging. Ja, van mensen, ja, dat je het nodig hebt. Ja, mooi, mooi, dankjewel. Nou, dit belangrijke onderwerp, dat probeer jij op alle mogelijke manieren in onderzoeken verder te brengen, eigen onderzoek, maar ook bij het onderzoek wat vanuit ZonMW wordt gedaan, actieonderzoeken, ploegonderzoeken zijn er, de kenniswerkplaats is net gestart onder jouw leiding. Als ik het zo snel zeg, dan blijft dat vast niet zo hangen, dus kun je daar nog wat meer over zeggen? Ja, daar loopt natuurlijk heel veel onderzoek. Hè. En ik wil ook zeker noemen ook wat al onze studenten doen. Hè. Gewoon masterniveau, de masterscripties. Hè, waarin ze bijvoorbeeld in gesprekken tussen verzorgers en cliënten kijken. Van hoe wordt nu hier zin, ruimte voor zin gemaakt? Hè. Hoe ontstaat het in dat contact? Ook dat vind ik heel mooi onderzoek. En inderdaad, er zijn een aantal ploegprojecten, 3 in totaal, die nu naar het einde toe lopen, die ook echt nieuwe inzichten gaan brengen. Dus daar zullen we zeer binnenkort denk ik ook nog veel meer van horen. En her en daar zijn er ook al presentaties van geweest, ook specifiek voor de eerste lijnzorg. Dus er lopen 7 actieonderzoeken hè, met subsidie van ZonMW. Ook op heel verschillende terreinen, verschillende doelgroepen, verschillende type professionals bij betrokken. Het actieonderzoek waar ik aan verbonden ben en Stefan dus ook en waar we straks nog meer over horen. Dat richt zich specifiek op de praktijk van de POH GGZ in relatie tot de eerste lijns geestelijke. Dus die 2 professies samengebracht. Daar gaan we straks meer over horen. Ja, en dan hebben we dus inderdaad sinds 1 oktober is de kenniswerkplaats, landelijke kenniswerkplaats, zingeving en geestelijke verzorging thuis gestart. Dat is echt een heel groot project waarin ja, ook allerlei opleidingsinstellingen samenwerken, beroepsvereniging. Guido, jij kent het ook goed vanuit jouw rol vanuit de stuurgroep GV Thuis. Andere beroepsgroepen en beroepsgroepverbanden zijn aangesloten. En de kern van die kenniswerkplaats zijn leernetwerken, 10 maar liefst. In de wijk zou je kunnen zeggen, in de eerste lijns geestelijke verzorging, maar altijd samen met andere professionals. Dus elk leernetwerk het is interdisciplinair van aard en gaat in op groepen en thematieken die tot nu toe in de zingevingszorg noemen even onderbelicht zijn gebleven. En dan wil ik niet zeggen dat heel marginale groepen zijn, niet marginaal in aantallen, zeker niet. Denk bijvoorbeeld aan laaggeletterdheid of mensen met verstandelijke beperking. We hebben toch grote doelgroepen, maar die toch, op een manier is al veel aandacht uitgegaan naar bijvoorbeeld ouderen, om het iets te noemen. En dat is ook heel goed. Maar voor deze kenniswerkplaats wilden we ook juist op deze terreinen de kennis verder brengen. Ook vanuit idee, ja, als we daarover leren hoe goede zingevingszorg vorm kan krijgen, als dat lukt met deze groepen die niet makkelijkst te bereiken zijn, dan kunnen we vanuit die kennis ook weer heel veel leren voor andere groepen. En er is ook effectonderzoek aan gekoppeld. Ik zag volgens mij ook even Anja Visser, die ook volgens mij aanwezig is hier. Zij is de voorzitter, de trekker zeg maar, van dat onderdeel van het effectonderzoek, waarin we ook kijken van, naar de doelen. He, van die leernetwerken, de uitkomsten die bereikt worden, het type interventies, he, de activiteiten, de GV-activiteiten die dan plaatsvinden. En wat we beogen ook met die kenniswerkplaats is om een soort duurzame infrastructuur, he, een soort netwerk te ontwikkelen waar mensen elkaar snel vinden en ook snel en op een goede, heldere manier weten kennis he, weten te vinden en ook zelf weten te plaatsen. He. Dus we zijn bezig op een soort vindplaats te ontwikkelen voor allerhande kennis rondom de GV thuis, zingevingszorg thuis, zou je kunnen zeggen. Dus ja, er gebeurt heel veel. Ja, er gebeurt heel veel. Ja, ik bedoel, weet ik natuurlijk het nodige van als het gaat over geestelijke verzorging thuis. En dat is denk ik ook belangrijk. Misschien nog een laatste woord hierover met de onderzoeken. Als het gaat ook over de verbinding met de praktijk, daar doen we de masterclass ook voor.
Als het gaat over geestelijke thuis, hoe zie jij dat en wat hoop je eigenlijk met die verbinding uiteindelijk te bereiken? Ja, ik denk dat je goede kennisontwikkeling kan niet zonder verbinding met de praktijk. Hè? Ik zeg wel eens van we moeten de kennis juist ontwikkelen vanuit de praktijk, want er is heel veel vaak ook impliciete kennis aanwezig. Hè? Dus dat is een heel discussie rondom evidence-based practice, hè? Waarbij je zegt, nou we doen onderzoek en dan moeten die resultaten in die praktijk worden toegepast. Of je zegt juist, nee, we ontwikkelen de kennis vanuit de praktijk, dus we ontwikkelen practice-based evidence. En daar zitten we natuurlijk eigenlijk een beetje, doen we beide, hè, in die kenniswerkplaats. Want het is natuurlijk een heleboel literatuur, hè, onderzoek gedaan elders, hè, wat bruikbaar is. Dus we proberen die interactie juist tussen praktijk en wetenschap en ook onderwijs. Hè, want ook wat betekent dit weer voor het opleiden van toekomstige professionals, eerst verzorgers, maar ook andere wijkverpleegkundigen, POH, hè, mensen die in het sociaal domein werken, noem maar op. Wat betekent dat weer voor die opleidingen? Hè? Hoe kunnen we ook weer die opleidingen voeden met wat hier gebeurt? Dus het is in de werkende driehoek, zeg ik wel eens. En dat is niet altijd even makkelijk, ook omdat partners in die driehoek ook eigen doelen hebben, eigen belangen hebben. Hè? Dat hoeft niet altijd naadloos in elkaar te passen. Maar er zijn natuurlijk ook velen ons voorgegaan op andere domeinen die ook met dit soort, hè, werkplaatsen aan de slag zijn. Dus daar kunnen we ook uit putten, uit die ervaringen. En aldoende gaan we dat ook met elkaar aan. En vooral het blijven benoemen van, hè, waar zit iedereen, wat maakt het, hè, dat het boeiend blijft, hè, om aan te sluiten. Dat is natuurlijk belangrijk. Het gaat ook weer over zingeving eigenlijk. Hè? Ja, ja, ja. Mooi, dankjewel. We gaan langzaam ook toe naar een moment dat er wat vragen gesteld kunnen worden. Dat mag ook in de chat. Je mag ook je hand opsteken. Dan kijk ik wel of hoe we daar vervolg aan geven. Ik sluit af met de vraag die je zelf stelde aan het begin van je oratie, Gabi. Dat is een hele spannende vraag eigenlijk. En hij luidt, morgen worden al uw herinneringen gewist. U mag er slechts één behouden. Welke herinnering kiest u dan? Betreft het een persoon, een ding, een bepaalde ervaring, een resultaat dat u bereikte of een rol waar u zich helemaal senang voelde? Vandaag, wat zou je antwoord zijn, Gabi? Oh, is wel gemeen, hè, om terug te kaatsen. Ik heb ook heel veel reacties op gehoord. ja, weet je wat lastig is? De mens is natuurlijk een verhaal. Hè? En, die, ja. En dat verhaal dat bestaat uit heel veel herinneringen en gedachten, gevoelens die daarbij horen. En dus één herinnering, hè, kan nooit de diepte en de breedte, hè, van dat mens zijn vangen. Maar... He, en dat is ook de inzet. En ik heb later ook met iemand gesproken die dit toepast. He, als een soort wondervraag in workshops. Jacques van der Goor is binnenkort ook een heel mooi symposium. Is aan het organiseren. Dus ik kan wel, zo'n vraag kan wel aanleiding zijn tot gesprek over. Wat doet er voor jou nu toe? En ja, dan zijn er bij mij natuurlijk heel veel herinneringen. Maar één die ik toch ook echt absoluut niet zou willen missen is de geboorte van mijn dochter. Dat is toch eentje die dan toch wel op pop meteen van die, ja, en op allerlei manieren raakt dat aan wie ik nu ben en wie ik ben geworden door dat zij bestaat. Ja, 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 mooi, dankjewel. Het stellen van de vraag, dat gaf bij mij ook het idee, daar moet ik minstens over nadenken. Daar kan ik ook wel iets over zeggen. Dus ik had ook soortgelijke momenten die, als die jij nu naar voren haalt, zeg maar, ik heb ook drie kinderen en ja, dan kan je er alweer niet tussen kiezen, zeg maar. Nee. Dat is met veel van dit soort ervaringen, maar ik heb ooit een keer wel een inzending gedaan bij de Volkskrant, die een reeks deed over sterven en dood. Wat bijzonder is, is dat ik het overlijden, zowel van mijn vader als mijn moeder, heb meegemaakt terwijl ik naast het bed stond. En ja, dat is eigenlijk wel, vond ik zelf, bijzonder, zeg maar. Dus ik was 17 toen mijn vader overleed aan alvleesklierkanker. En ik weet nog dat ik intuïtief de vraag stelde, zal ik een raam openzetten? En dat was ook eigenlijk het moment waarop die stierf. En bij mijn moeder werd ik erbij gevraagd, 2 jaar terug, in het ziekenhuis, die heen en weer ging met hartfalen. En dat ging steeds op en neer. En ze wilde niet naar het verzorgingshuis. Op die leeftijd wil je dat te alle tijden voorkomen. En dat is er ook net bespaard gebleven. Maar de laatste nacht heb ik wel met haar doorgemaakt. En dat is eigenlijk ook wel mooi.
om als herinnering vast te houden met wat er dan allemaal gebeurt, wat er langskomt, wat er wordt verteld, wat er niet wordt verteld, hoe zo'n proces ook eigenlijk gaat, zeg maar, in zo'n laatste nacht. En ik vond het ook opvallend hoeveel er dan in je omgaat, zeg maar, met wat je hoort, maar ook hoe het, een heel leven van haar, maar ook wat er met mij gebeurde en tussen ons allebei, dat kwam ook allemaal langs. Dus dat zijn wel bijzondere dingen en zo'n vraag roept dat op en is daarmee ook, denk ik, een hele goede vraag. Ja, dankjewel Guido voor het delen. Ja. Ja. Ik kijk ook even in de chat naar vragen. Er was nog één vraag over het verschil tussen het existentiële en het alledaagse. Of je daar geen verschil in ziet. Nou, daar heb je wel wat over gezegd, maar misschien nog een kleine toelichting. Dat is in die zin verschillend. Alledaagse zingeving is heel impliciet. Hè? Mensen zijn zich er niet van bewust en gelukkig maar. Hè? Want stel je voor dat we de hele dag bezig moeten zijn met van... Ja, voldoet dit nu wel aan een zingevingsbehoefte van mij? Hè? Of hoe ben ik op aarde? Hè? Dat zou doodvermoeiend zijn, dat kan helemaal niet. Maar op bepaalde momenten... bij bijvoorbeeld ingrijpende levensgebeurtenissen... Ik denk, Guido, jij noemde het overlijden van je ouders, maar ook de geboorte van een kind is ook zo'n moment waar gewoon hoe je je normale leven leidde, dat gaat niet meer. Het wordt ook een grenservaring genoemd. En op dat soort momenten kunnen zich dus wel degelijk de existentiële zinvragen zich voordoen. Bijvoorbeeld van, nou, wie ben ik nu nog, nu mijn moeder er niet meer is? Hè? Als je een hele dichte band had met je moeder... Dan kan dat ook vragen rondom de eigen identiteit, het eigen zijn in deze wereld oproepen. Of welke waarden, hè, als je een kind krijgt en tegelijkertijd een stevige baan hebt, een stevige positie, welke waarden heeft, hè, welke waarden geef ik die beide in mijn leven? Hoe ga ik daarmee laveren? Ook dat kan een behoorlijke existentiële vraag zijn. Er zijn er natuurlijk veel meer. En daarin zie je wel het verschil, hè, dat je op een andere laag bent gekomen. En juist dan kan het ook fijn zijn, hoeft ook in een heleboel gevallen helemaal niet hoor, maar om even met een professional te praten. Iemand die een soort klankbord is, hè, met wie je de dialoog kan aangaan, die ook het in een wat groter kader kan plaatsen, de vraag waarmee je bezig bent, waardoor ze net ook dat andere perspectief krijgen. Is dat een antwoord? Dat in de richting gaat... en anders moet Anne-Carina zich nog even melden als je daar nog een vervolgvraag bij hebt. Ik wil overigens niet zeggen dat ook alledaagse zingeving soms niet kan... Hè, dat kan ook vastlopen. Hè? Ik denk dat ook bijvoorbeeld mensen die veel in het sociaal domein werken... maar ik denk als POH kan je dat ook echt tegenkomen. Mensen die zoekende zijn om een dagelijks ritme... te hebben. Hè? Hoe doe ik dat alledaags functioneren? Waar kom ik dan dat bed voor uit? Of wat zijn die kleine dingen die ook die niet meer ertoe doen? Hè? Ook dat kan lastig zijn. En dat gewoon iemand mee kan helpen een soort structuur aan te brengen of met één kleine activiteit te beginnen en dat weer verder uit te bouwen. Ja, dankjewel. Ik zag een reactie van Famke. Misschien kun je even meedoen in het gesprek en je vraag stellen. Nou, als de vanzelfsprekendheid van de alledaagse zingeving, als dat niet lukt, niet gaat, dan zit je eigenlijk ook gewoon een existentiële laag van zingeving. Je hebt het over hoe wil ik mijn dag invullen? Waar haal ik waarde uit? Wat vind ik belangrijk? Ik bedoel, ja... Het zijn geen ingrijpende gebeurtenissen. Het is geen contingentieervaring, maar ja. Het is wel degelijk existentiële zingeving natuurlijk. Ja, daar heb je ook echt helemaal gelijk in. Op het moment dat vastloopt, heeft het alweer te maken met die grotere vraag. Hè? En je ziet het bijvoorbeeld in coronatijd, ook nu met heel veel mensen en ook veel jonge mensen, die het gewoon heel ingewikkeld vinden om... zin te ervaren in het ene online college naar het andere of het niet vinden van die baan en dus maar op de bank Netflixen. En ja, klopt. En hè, dus in die zin is het inderdaad heel lastig om het uit elkaar te trekken, maar misschien moet ik het dan anders formuleren, dat je via
ook weer het vinden van een alledaagse structuur, ook aan die andere laag van zingeving eigenlijk tegelijkertijd kunt werken. Vaak hè, kun je kleine dingen kunnen ze ook de ingang zijn. Het hoeft niet altijd hele grote diepgaande gesprekken te zijn. Juist het kleine leven weer op de rit krijgen, kan ook weer helpen om, om op die existentiële laag weer te voelen. Hè, ik ben er weer. En andersom ook. De wereld. Sorry? En andersom ook. Ja, precies. En andersom ook. Ja. Dankjewel. Ik zie nog een vraag in de chat, Gabi. En dan gaat het ook over niet alleen het existentiële niveau, denk maar ook de vraag naar de trage vragen. Hoe kom je die nou op het spoor? Ook als zorgverlener bijvoorbeeld, of als verpleegkundige in de normale omgang en het werk wat je doet. Hoe kon je daar nou op gespitst zijn? En misschien dat je daar ook wel wat aanreikt aan je studenten. Van waar moet je dan op letten? Kan je daar dan wat over zeggen? Ja. Ik denk dat het begint met een eigen grondhouding voor jou als professional. Dus het begint met van durf je ervoor open te staan. Hè? Je weet namelijk niet wat je tegenkomt op het moment dat iemand begint over heb ik moeite met leven. Hè? Dus daar begint het mee. Van, blijf je, bijvoorbeeld je bent verpleegkundige, verzorgende, blijf je bij jouw taak van ik moet die wond verzorgen? Of heb je de openheid om te vragen, goh, hoe is het vandaag? Hè? Dat is vaak een hele, hele belangrijke vraag. In al zijn waarschijnlijke eenvoud, hè? Hoe is het? Hoe is het met u? En als je die met oprechte belangstelling vraagt en niet al in de haast van dat je met dingen bezig bent, dan voelt de ander van, hé, er is ruimte voor. Ja, dat gaat allemaal heel onbewust en zal die iets zeggen waar je weer op kan aanhaken. Hè? Kan die iets zeggen van, vandaag, ik weet het niet zo goed hoor. Grijze dag en weer zo'n dag, dezelfde als altijd. En daar kan je dan op doorvragen, hetzelfde als altijd. Hoe voelt hij zich dan? Ja, dus op het gevoel, die laag. Dan vraag naar betekenis. Wat betekent dat dan? Hè? Dat gisteren die goede vriend niet belde, maakte zich ongerust. Hè? Het echt met belangstelling doorvragen op een ander level dan wat kunnen we nu praktisch even oplossen. Ik denk dat dat een hele, hele belangrijk is. Ja, ja. Wat je zegt doet me ook nog denken aan iets wat je ook in je oratie naar voren brengt. Dat is vanuit jouw blik ook vanuit de relationele feministische psychologie. Mm-hmm. Want daar maak je een onderscheid tussen zeg maar het wat meer op het individu gerichte therapeutische en het meer op het relationele en verbindende in een ander soort gespreksvorm, in de presentie. Dat geeft denk ik nog wel wat verdieping aan ook die lagen van de trage vragen. Zou je daar tot slot nog wat over kunnen zeggen? Ja, ik denk presentiewerk, dat is een heel belangrijke, wat we vaak wat miskend wordt, denk ik, tegenwoordig. Als je bedenkt dat veel professionals werken met doorverwijzingen, dan komt presentiewerk wat in het gedrang. Hè? Dan moet namelijk eigenlijk al een probleem vastgesteld zijn. Hè? Ja. En op grond daarvan komt een doorverwijzing. Presentie is echt het aanwezig zijn, het nabij zijn hè? Bij mensen in hun leefsituatie. Hè? Dus ik denk veel buurtwerkers kennen dat goed. Het straatpastoraat is daar een mooi voorbeeld van. Christelijke verzorgers in instellingen bij Defensie doen dat ook veel. Eerste lijnsgeving hoop ik ook dat het mag blijven doen. En daarin bij voortdurend contact met die trage vragen eigenlijk. Hè. Dus je komt allerhande mensen tegen die worstelen met het leven. Hè, en daar dat contact mee maken. Ik denk dat als je het over zingeving hebt, dan gaat het, ik denk dat wat wij moeten doen in het werk, hè, als POH, maar ook als geestelijke verzorger, is verder dan wat ik zou willen noemen de psychologische zingeving. Hè? Het proberen weer het verhaal kloppend te krijgen, hè, waar er een breuk is ontstaan.
Dat is op maakbaarheid gericht. Dat is op het eigenlijk vermijden van het lijden gericht. Hè. Hoezeer ik ook aan een empowerment hang. Hè, dat is één mak aan een empowerment. Als je alleen maar op de kracht gefocust bent. En mensen in die kracht zetten. Dan vergeet je hoe belangrijk het is om erbij te blijven. Bij het lijden en de kwetsbaarheid. En dat ongeluk. Hè. Je noemde net de relatie tussen geluk en zingeving. En bij het geluk. Het ongeluk kunnen blijven en dat ja. in de ogen kunnen zien. Hè? Mee dat gat in kijken eigenlijk met je cliënt. En dan zou je ook zien dat van daaruit ook vaak ruimte ontstaat voor iets nieuws. Voor iets anders. En, maar dat is wel eerst nodig. Dat is zo wezenlijk. Namelijk ook iets van het mens zijn. Hè? Dat we niet allemaal maar gelukkig kunnen zijn. Dirk de Wachter zegt ook hele belangrijke dingen over. Hè? Dat onze gezondheidszorg ook een beetje te veel ja, dat geluk nastreeft hè? Tegenwoordig. En hij probeert juist ook, hij heeft zo'n boek geschreven, De Kunst van het Ongelukkig Zijn, hè, waarin hij een bredere visie op mens zijn hè, probeert neer te zetten, waarbij ook lijden en verdriet hè, er mogen zijn. En dat hebben wij ook te doen. Dus we moeten minder oplossingsgericht worden en ook de eerste lijnsgeestverzorger moet niet in de valkuil trappen van ik ben er voor de crisisinterventie en dan moet er dus hè, in 5 gesprekken iets opgelost zijn. Nee, in 5 gesprekken is misschien wel iets helderder geworden. Hè? Dat zou kunnen, dat iemand meer snapt, oh ja, maar daar zit dus mijn pijn. En dat is ook winst, hè? Dat is ook een uitkomst van geestelijke verzorging. Ik denk dat daar, als je het over de trage vragen hebt, een belangrijk stuk ligt. Trage vragen hoort bij het leven. Ja. En heel vaak gaan ze het hele leven lang mee. Hè? Verdwijnen ze niet, maar worden ze misschien wel helderder? Kan je ze beter accepteren? Kan je misschien zelfs een beetje gemak bij gaan voelen hè? Dat die trage vraag er nog steeds is? Ja. Een soort levensthema. Ja, mooi, dankjewel. Ja, ook de verbinding even met het geluk, de trage vragen. ook de schaduwzijde van geluk, die ook een onderdeel is van het leven. En omdat het om het leven gaat, er daardoor ook bij hoort. Dus dat is helemaal terecht. We gaan naar ook het onderwerp van vandaag. Met de praktijk van de huisarts. En de POH, waar trage vragen ook zo de aandacht krijgen. En in het kader van geestelijke verzorging thuis hebben we in februari voor het eerst die film gelanceerd. Hoe dat er aan toe kan gaan met Jaap Schuurmans en Wendy de Bruin. We gaan eerst kijken naar die film en gaan daarna in op hoe jij bezig bent in de praktijk van de POH. Dus Thomas, je mag de film instarten. Ja, ik denk dat de waarde van zingeven veel belangrijker is dan we beseffen. Het is natuurlijk van waarde voor de kwaliteit van een mensenleven. Het zijn bestaansvragen, het zegt alles. Dat wat wij juist belangrijk vinden als huisarts of maatschappelijk belangrijk vinden. Dat wat voor de persoon als belangrijk gevonden wordt op de eerste plaats komt. Dat is persoonsgerichte zorg. Daar gaat het om, daar begint het mee. Als huisarts worden we echt steeds meer aangesproken als centraal verzamelpunt van vragen. En heel vaak hebben zingevingsvragen daar een rol, maar worden ze niet zodanig geduid. En heel vaak is het zo dat mensen bepaalde zingevingsvragen niet als zingevingsvragen zien, maar een probleem ervan maken, een medisch probleem, dan zie je dat ze een beetje van hun stuk zijn. En dan moet je proberen uit te vinden samen met die mensen waardoor dat ontstaan is, dat gevoel. En dan komen er hele andere ja, levensvragen naar boven. Vaak is het ook een gemis als je niet ingaat op die achterliggende vraag. En die achterliggende vraag hoeft niet alleen maar een medisch kant te hebben. Ik kan daar een concreet voorbeeld van geven van iemand die ik eigenlijk vandaag zag. Die kwam redelijk jong met een aantal onzekerheden en zaken die heel erg medisch geduid werden. Maar waarvan ik het gevoel had, ja maar hier speelt angst of hier speelt
andere ademhaling een rol. Iets wat helemaal niks te maken heeft met wat er nu gepresenteerd wordt. En ondertussen ben je aan het malen, maar ben je vooral nieuwsgierig. En ik vroeg, wat heb je meegemaakt? Wat is je familieverhaal? Wat is je achtergrond? Toen kwam naar voren, hè, de sprake van het verlies van vader en moeder op jonge leeftijd. Een broer die ze had verloren en feitelijk ook angst wat haar boven het hoofd hing. Angsten die je op een heel andere manier kunt duiden dan alleen maar stil te staan bij wat nou medisch voorgelegd wordt. Dus alleen al het aanhoren of het verbreden van die vraag had al een heel andere, gaf een heel andere betekenis aan haar klacht. Wat ik in de praktijk vaak tegenkom is dat mensen bijvoorbeeld met een partner die Alzheimer heeft en die ze al jarenlang thuis hebben verzorgd als mantelzorger. Dat doen ze vaak jarenlang, langer dan dat het eigenlijk kan. Hè? Dus dan zie je dat ze vaak overbelast raken en het heel erg moeilijk vinden om deze partner naar het verpleeghuis te brengen. Ze hebben dan vaak te maken met schuldgevoelens. Heb ik het wel goed gedaan? Ook hun eigen zingeving, hè? Dus hun eigen zin van het leven valt dan een beetje weg. En wanneer ze dan toch over die drempel heen geholpen worden, omdat het echt niet meer gaat, dan hebben zij daar heel veel problemen mee. En dan zie je dat die vragen naar boven komen. En je merkt bijvoorbeeld dat mensen verdrietig worden omdat ze hun eigen regie kwijtraken, dingen op moeten geven, hè, hun rijbewijs niet meer hebben of hun auto in moeten leveren. Dan zie je vaak dat ze zeggen, er wordt me al zoveel afgenomen. Wat heb ik dan nog? Ik heb geen vrijheid meer. Dan vind ik het heel fijn om nu dan iedere keer toch de hulp van de geestelijk verzorger in te roepen. En waarom? Omdat deze veel meer tijd heeft ook. En veel dieper op die materie in kan gaan. Het is eigenlijk een geïntegreerd model waarmee je in de praktijk werken. De geestelijke verzorger maakt gewoon onderdeel uit van het team. En in het team bespreek je automatisch complexe zaken. En het helpt ook heel erg als de geestelijke verzorger inzit bij het spreekuur of meedoet met de visites. Daarmee geef je het handen en voeten. En dan zie je dat ook door die samenwerking met sociale wijkteams, de geestelijke verzorger ook eigenlijk een positie weet te verwerven en bekendheid weet te krijgen, ook naar andere domeinen toe. Op het moment dat ik heel lang al een band heb met iemand, dan kan het zijn dat als ik merk dat er levensvragen spelen, dat ik de mensen daarop attendeer en ook echt vraag van, goh, zou je daar eens dieper op in willen gaan? En als die mensen dan zeggen, ja, dat zou ik zeker wel willen, dan vraag ik vaak of dat ik dan een geestelijk verzorger in kan schakelen. En als zij daar akkoord mee gaan, dan schakel ik de geestelijk verzorger in. Maar op het moment dat ze heel veel problemen hebben in hun dagelijks leven, dan schakel ik eigenlijk liever de praktijkondersteuner van de GGZ in. In deze praktijk zijn we proactief. Wij hanteren deze werkwijze omdat we zien dat het proactieve houding ervoor zorgt dat je niet voor heel veel verrassingen komt te staan. Maar het er ook voor zorgt dat er minder crisisopnamen zijn of minder ziekenhuisopnamen. En dat in principe de tevredenheid bij de mensen en ook hun naasten, dat die ook wel vergroot wordt daardoor. Ik zou heel graag wensen dat zingevingsvragen geduid zouden worden in de opleiding. En dat een geestelijk verzorger ook naar voren kan halen in de opleiding wat hij nou zelf voor een invulling geeft aan zingevingsvragen. Wat de deskundigheid nou feitelijk is. Als je die nieuwsgierigheid een rol laat spelen en niet alleen het medische benadrukt, maar juist alles vergeet waar je in opgeleid bent. En dat het alleen nog maar telt wat voor die mens telt. Kijk, levensvragen zijn onderdeel van het leven zelf. Hè? En vaak zie ik mijn rol als huisarts in de brug naar de geestelijke verzorger toe. Aldoende heb ik ook heel veel geleerd van geestelijke verzorgers. Het is echt een heel dynamisch veld. Het is dus indirect iets wat ter sprake komt. Maar het is de kunst om het onder woorden weten te brengen. Ja,
Fabien, aan jou het woord voor de toelichting op samenzin en wat je daarin allemaal van plan was en hebt gedaan tot nu toe. Ja, dankjewel Guido. Ik zal even mijn, ik heb een hele korte presentatie hoor, maar dat geeft net wat, wat inzicht. Die zal ik even delen. Even kijken. Ja, hier is die. Ja, misschien even aanhaken bij het filmpje. Want wat ik zo mooi vind in het filmpje daarnet is dat de GV'er, zegt Jaap Schuurmans, die maakt gewoon deel uit van het team. Hè? En ja, dat was in Utrecht nog niet het geval. Hè? Dus dit project Samenzin, heb ik het genoemd, is dus een van die 7 actieonderzoeken. Dat is echt voortgekomen uit dat de geestelijke verzorgers, werkzaam in de eerste lijn zorg, hè, in het Centrum voor Levensvragen, aangaven van, joh, als er één beroepsgroep is waarbij we nog moeilijk gevonden worden, eigenlijk, ja, dan zijn het eigenlijk wel de huisartsenpraktijken. En hoe zouden we dat verder kunnen brengen? Dat is eigenlijk de basis geweest voor dit project. En oh ja, zo. Even kort, dus de groep in het project zijn 2 Centra voor Levensvragen. Utrecht Stad, dat heet Zin in Utrecht, dat bestaat al ruim 8 jaar. En een nog vrij nieuw Centrum voor Levensvragen, dat is in Zuidoost-Utrecht gevestigd. Dus dat is eigenlijk wat omliggende plaatsen van Utrecht. En we hebben daarnaast in beide regio's ook POH GGZ betrokken. Dus die zijn dan niet georganiseerd vanuit 1 huisartsencentrum. Dat zou ook niet gaan. Die werken dan bij verschillende praktijken. En deze zijn samengebracht in het eerste jaar in 2 leergemeenschappen die dus regionaal waren ingedeeld. Dus in elke leergemeenschap namen 6 POH GGZ. En in eentje ook een POH ouderen deel. En 6 geestelijke verzorgers werkzaam in diezelfde regio en een andere leergemeenschap. Was dat dus hetzelfde. Dus eentje voor Utrecht Stad en eentje voor Zuidoost-Utrecht. En dan hadden we dan natuurlijk een projectgroep waarin de coördinatoren van die leergemeenschappen zaten. Maar ook Stephanie, die we zo meteen nog gaan horen. En ook een opleider van POH GGZ, van de RINO-opleiding. Denk niet onbelangrijk, hè, waarin ook cliënten een plek hebben gekregen. En dat is een kleine, maar actieve cliëntengroep die meedenkt in alle stappen van het project. En ook echt nu in het tweede jaar in de leergemeenschappen een rol hebben. En we hebben een klankbordgroep van mensen die wat meer op afstand meekijken. En vooral in de bezinningsbijeenkomsten die we dan elk half jaar hebben, waarin we alle projectleden eigenlijk even samen pas op de plaats, als projectgroepleden is, pas op de plaats maken. En het doel van Samenzin is om, ja, ik zei het eigenlijk al, gewoon POH GGZ en geestelijke verzorgers die in dezelfde regio werken samen te brengen. En samen te laten werken en samen te laten leren met betrekking tot wat is dat nou als je aandacht hebt, begeleiding biedt bij zingevingsvragen van cliënten. En hoe kan je elkaar daarin vinden en wat is er voor nodig? Dus met het oog op die zorg verder te brengen. En wat we deden in de leergemeenschap in het eerste jaar was echt werken met eigen leervragen van deelnemers. Dat kon voor de POH echt een hele andere vraag zijn dan voor een geestelijke verzorger. Daar werden de bijeenkomsten omheen opgebouwd, ook weer opnieuw door die POH en de geestelijke verzorgers zelf. Dus het is ook vanuit die eigen expertise dat inbrengen, met elkaar leren, niet een programma van buitenaf top-down bedacht, maar echt zelf ontwikkelen. En wat daaruit is voortgekomen nu in het tweede jaar werken we toe naar die 2 uitkomsten die het project beoogt. En dat is een instrument ontwikkelen met het oog op het leren en verbeteren rondom zingevingszorg, dus door de professionals, POH, en ook de geestelijke verzorgers. Dus het moet een instrument zijn, ja, wat eigenlijk een soort reflectie bevordert.
zal ik zo meteen nog iets meer over zeggen. En de andere, waar het eerste jaar stevig aan is gewerkt en wat nu wordt voortgezet, is het ontwikkelen van bouwstenen voor opleiden. Ja, dus wat komt nou uit dat samenwerkend lerenprogramma, wat ook werkt voor andere POH-GGZ en andere geestelijkeverzorgers die aan die zingevingszorg in de eerste lijn bezig zijn. Werkwijze, ik noemde het eigenlijk al, het zijn dus leergemeenschappen met die diverse, die heterogene samenstelling. En ook onderzoekers doen daar natuurlijk mee. En dan ga ik even, heel even terug. Dus wat wij nu hebben is in het tweede jaar, dat is denk ik wel goed om te verduiden. Dus het eerste jaar 2 leergemeenschappen regionaal ingericht. Gericht op het ontwikkelen van die bouwstenen. Het tweede jaar zijn er 2 nieuw gevormde leergemeenschappen uit diezelfde leden, maar in een andere samenstelling, waarbij de een verder gaat met van hoe zorgen we nou dat die bouwstenen verder gebracht worden tot, we hebben vastgesteld, 4 onderwijsonderdelen. Ja, dus er is een keuze gemaakt uit wel, ik geloof iets van 23 bouwstenen naar 4 centrale toe die nu ontwikkeld worden tot onderwijs. Dat is de leergemeenschap Zin in opleiden. En de andere leergemeenschap die richt zich dus verder op de ontwikkeling van het instrument. De zin in opleiden. Ja, voor beide leergemeenschappen kunnen we helaas nog niet zeggen van hey, kijk, dit is het nu. Dit is er nu. Het programma is helemaal klaar. Of het instrument ziet er dus zo uit. Nee, want we zitten echt middenin. Het is nu echt in het hart van, in het vuur van de ontwikkelingen. Over een paar maanden ligt het er wel. Maar we kunnen wel wat natuurlijk een tipje van de sluier oplichten. Dus wat er op dit moment gebeurt, is dat er 4 opleidingsonderdelen worden ontwikkeld voor POH-GGZ. Dus die keuze hebben we op een gegeven moment gemaakt. Omdat we niet alles kunnen binnen in dezelfde projecttijd. Dus in een mogelijk vervolg zouden we ook kunnen kijken, oh, en wat is nu vanuit deze samenwerking nodig voor de geestelijke verzorging in de eerste lijn en wat kunnen we daarop ontwikkelen. Dus dit gaat specifiek voor de POH-GGZ en dat gaat dan om 4 onderwijsonderdelen waarbij we beginnen heel dicht bij de professional zelf, dus de eigen zingeving en spiritualiteit van jou als POH-GGZ. De tweede, en daar worden natuurlijk allerlei werkvormen en literatuur komt erbij. De tweede is, gaat al iets verder vanaf, maar is wel ingebed in. He, in die eigen kracht en inspiratie, namelijk jouw grondhouding. He, hoe zorg je nou dat je vanuit wat voor jou ertoe doet, die wat we dan noemen innerlijke ruimte kan inzetten in dat contact met die ander. He, en dat betekent ook vaak dus niet vanuit vooropgezette kaders naar de ander kijken en daar een diagnose bij stellen, maar echt vanuit de openheid en tegelijkertijd het weten, hè, het ervaren wat zingeving is vanuit jezelf, in dat contact kunnen gaan. Dus dat is een hele complexe, maar een hele belangrijke. De derde bouwsteen gaat dan over vaak het hart, hè, als we het hebben over zingeving, van het herkennen van en het werken met zingevingsvragen. Guido vroeg er net ook al naar, hoe doe je dat nou? Hoe kom je nou in gesprekken op die andere laag? Hè? Zeker ook als cliënten dat misschien helemaal niet verwachten. Hè? Dat komt natuurlijk ook voor dat ze bij de huisarts ook verwachten van, ik krijg een receptje mee. Hè? Maar dan moet ik niet met die grotere vraag die de hele tijd sluimert, wat onbehaag van mij komen, daar is die huisarts niet voor. Hoe kan je dan toch zorgen dat dat ook aan de orde kan komen? Dat is centraal in dit onderdeel. En het laatste zoomt dan nog weer iets breder uit. Gaat dan in op van, wat is nou eigenlijk die relatie tussen psychologische problemen en existentiële problemen? Dat zijn natuurlijk ook weer geen gescheiden werelden. En waar overlappen die elkaar? En wat betekent dat voor jouw werk als POH-GGZ? En hoe ga je misschien ook tussen die 2 perspectieven, kan je daartussen wisselen? En waarom zou je moeten wisselen? Wat is daar de meerwaarde van? En dan zoomen we aan het einde van die bijeenkomst ook nog iets verder uit door ook even wat vragen te stellen bij, hoe kijken we eigenlijk in onze samenleving naar mensen? We hadden het er net al even over. Wat is dat perspectief op mens zijn? En hoe kan je dus ook die andere kant van het mens zijn ook recht doen? Waarin dingen niet opgelost kunnen worden, niet aan de orde gesteld kunnen worden. Of waar huisartsen en POH denk ik vaak mee te maken hebben. Dat ook de patiënt eigenlijk graag, heel graag een snelle
oplossing wil voor een probleem. En als jij dan moet zeggen, nou, misschien is dit zo'n vraag die je nog een tijdje meeneemt, kan dat ook een lastige boodschap zijn. Dus hoe ga je daarmee om? En dan het instrument, ook daarin zijn we natuurlijk nog volop bezig. De basis wordt gevormd door interviews met cliënten, een focusgroep met POH GGZ, Risk for Source, dus in ons project, en cliënten en literatuur. En de inhoud gaat over de belangrijke thema's rondom goede zingevingszorg. Dus wat cliënten primair, maar ook dus de professionals hebben aangegeven, daar gaat het voor mij in de kern om. Ja, en daarin kunnen we weer generieke en wat meer specifieke elementen onderscheiden. Stephanie gaat daar zo meteen uitgebreid op in. Dus ik doe het even snel. En er zijn ook weer samen in die leergemeenschap vormcriteria vastgesteld. Waar moet zo'n instrument wat echt prikkelt tot, uitnodigt tot leren, hè, en je eigen praktijk verbeteren, aan voldoen? En daar kwamen elementen dan voor als veiligheid. Hè, op het moment dat de cliënt het gevoel heeft van, ja, maar ik kan hier niet alles zeggen, dan heeft zo'n instrument ook niet zo heel veel zin. Het moet tot reflectie leiden, niet alleen voor de professional, maar ook die cliënt iets bieden. Want waarom zou ik de tijd vragen van een cliënt als het alleen voor het leren van de professionals is? Dus het moet iets wederzijds zijn. Speels is ook vooral ook door cliënten vaak genoemd. Maak het alsjeblieft niet te zwaar. Houd een beetje licht ook. Verbaal en non-verbale aspecten erin opnemen. Hè, dat niet alleen maar ook cognitief is, maar bijvoorbeeld ook creatief. En het moet makkelijk in te bedden zijn in de normale werkprocessen. Hè, dus op het moment dat een instrument toepassen 2 uur extra vraagt van een POH of een geestelijke verzorger, of van een cliënt of van alle drie, dan gebeurt het niet. Hè, dus hoe kan je het goed invoegen en staat het dus ten dienste van de zingevingszorg? Ja, dat was hem voor nu. Mooi. Stop ik deze even. Ja. Hartstikke goed. Dankjewel voor deze toelichting op het onderzoek. We gaan na de pauze er inhoudelijk mee verder met de rol die Stephanie daarin heeft. En dan wordt het nog meer concreet dan het nu al is. Nu vast dank. We hebben pauze 5 minuutjes. Ik deel mijn scherm. Daar zit een klokje in. Die staat op 10 minuten. Dus ik ga hem op 5 zetten. En dan gaan we over 5 minuten weer verder. Tot zo. Hoe je bij de UVH voor dit onderzoek terecht bent gekomen. Wat je daarin trok. Steek dan van wal met je presentatie. Ja. Hallo allemaal. Ik ben Stephanie de Kuber, inderdaad actieonderzoeker bij Samenzin. En hoe ik bij dit onderzoek terecht ben gekomen, ik heb zelf wel gestudeerd aan de Universiteit voor Humanistiek. Dus veel met zingeving bezig geweest, met geestelijke verzorging. En eigenlijk heb ik altijd heel belangrijk gevonden om verschillende werelden met elkaar te verbinden. De samenwerking op te zoeken, zingeving is inderdaad niet voor 1 beroepsgroep of 1 soort mensen, maar juist dat breder te brengen, bij iedereen daar aandacht voor te vragen, dat vond ik een hele mooie kans. En zeker ook vanuit de praktijk het steeds weer uitproberen en daarvan leren. Dat is wat dit onderzoek zo mooi maakt. Dan zal ik mijn presentatie delen. Even kijken hoor. Ja, als het goed is, zien jullie hem. Ja, zeker. Ja. Nou, fijn om vandaag wat meer te leren met elkaar over goede zingevingszorg in de praktijk van de POH GGZ. Daar ben ik inderdaad druk mee geweest. En mijn bijdrage zal zijn om dat te belichten vanuit het perspectief van de cliënten. De groep waar we het uiteindelijk natuurlijk voor doen. Wat vinden zij de belangrijkste bijdrage van de POH GGZ op het gebied van zingevingszorg, maar ook wat is de bijdrage van de huisarts en van de geestelijke verzorger in de thuissituatie. Ik pak nu niet de volgende pagina. Eentje klikken en dan kun je vervolgen. Ja, hij doet het. Nou, dan zal ik even iets meer vertellen over die interviews.
zoals Gabi al zei, met dit onderzoek zitten we nog middenin, maar de meeste interviews die zijn geweest. En daar ga ik jullie de tussentijdse resultaten van vertellen. Dat zijn er tot nu toe 28 interviews geweest. En dat waren ex-cliënten of patiënten van de huisarts, de POH, en dan voornamelijk de POH-GGZ en de geestelijk verzorger thuis. Nou, vaak is het geval dat mensen met meerdere professionals te maken hebben gehad, maar zelden kwam het voor dat ze echt met alle drie te maken hebben gehad. En ik heb hen steeds gevraagd, hoe heeft u de ontvangen aandacht en zorg voor zingeving ervaren? Wat heeft u daarin goed gevonden? Wat heb je misschien ook gemist? Wat deed iemand en wat deed iemand niet? En wat heeft dat voor jou gedaan in jouw eigen leven? Ja, dit waren allemaal diepte-interviews. In onze tijd moet je flexibel zijn met online of offline. Dus sommige online, andere offline. En we hebben gebruik gemaakt van associatiekaarten, zoals ik die ook op de presentatie laat zien. En dat heeft er eigenlijk mee te maken dat zingeving en een ervaring terugroepen best wel ingewikkeld kan zijn. Hè, om zowel om het terug te roepen als om daar woorden aan te geven. En ik merkte eigenlijk dat die associatiekaarten heel erg hielpen om daar toch over in gesprek te kunnen gaan. En ook heel interessant om te zien dat bepaalde kaarten bijvoorbeeld vaker werden gepakt bij bepaalde professionals. Maar dat zal ik zo meteen laten zien. Ja, en voordat ik inga op de specifieke bijdrages van de verschillende professionals, is denk ik ook wel interessant om even een beeld te geven van wat zijn nou de aanleidingen. Waarmee komt iemand in de huisartsenpraktijk? Ja, dat zie je eigenlijk als je dit lijstje zo ziet. Dat meer die medische of lichamelijke klachten en thema's heel erg samenhangen met zingevingsvragen. En die liggen niet altijd op de oppervlakte, maar ook in het interview. Hè, als je iemand doorvraagt van wat heeft dit eigenlijk met jou voor zingeving te maken, dan blijkt dat daar echt een samenhang tussen zit. Om een paar voorbeelden te geven. Iemand die door een auto-ongeluk of een verkeersongeluk ontzettende pijn heeft gehad. En echt lichamelijk echt niet meer goed zit. Er is van alles aan de hand. Het is ook niet meer helemaal te opereren. Dat wekt best wel grote vragen op. Als wat beteken ik nog in deze wereld? Wat is mijn bijdrage als ik door pijn niet meer aan het werk kan gaan? Bijvoorbeeld ook als je iemand hebt verloren. Hoe laat ik dat los? Hoe kan ik dit verwerken? Hoe kan ik nog verbinding houden met degene die mij is ontvallen? Ja, zo even een paar voorbeelden van hoe ook weer die alledaagse en dat lichamelijke allemaal samenhangt of een zingevingsdimensie in zich hebben. Ja, zoals je kunt voorstellen als je dat lijstje ziet, vraagt dat ook best wel wat van de huisarts in ieder geval, waar al die vragen terechtkomen. En waar dus blijkbaar die samenhang zo sterk is, zonder dat dat misschien in eerste instantie ook zichtbaar is. Ja, en wat alle of meeste cliënten aangeven of patiënten, is dat de huisarts een heel belangrijke doorverwijzer is. Nou wisten we dat natuurlijk al lang, dat dat een belangrijke functie is van de huisarts, maar ook als het gaat over zingeving. En daar vraagt het misschien ook nog wel wat specifieks. Iets wat misschien iets minder het geval is bij andere doorverwijsvragen. In ieder geval vraagt het dat de klacht of het verhaal van iemand serieus wordt genomen. Want dat eigenlijk op zichzelf is al heel zingevend. Mensen die willen graag gezien, erkend worden. Die komen met vragen of problemen waar misschien ook wat schaamte op zit. Dus alleen dat al is iets wat zin kan geven. En het is denk ik goed om dat ook te beseffen. Maar het vraagt ook op goed doorvragen en oog hebben voor die zingevingsdimensie die misschien niet in eerste instantie op de voorgrond ligt. Als iemand heel veel medicatie heeft, dat je beseft dat die medicatie ook impact heeft op iemands leven. En daarnaar kan vragen. Ja, en los van het doorverwijzen en het zorgen dat iets op de goede plek komt. Ik hint daar natuurlijk al een beetje naar. Kan de huisarts zelf ook al iets doen op het gebied van zingevingszorg. En vooral van de huisarts wordt verwacht, maar ook gewaardeerd. En soms ook gemist. Dat de huisarts zich in kan leven in jouw verhaal. In wat jij allemaal meemaakt. Soms gebeurt er best wel veel in iemands leven. Zeker als het gaat over zingevingsthematiek, als bijvoorbeeld inderdaad je iemand verloren bent, maar ook als er gewoon als door op het werken niet allemaal goed loopt, als je burn-out-achtige klachten hebt, het is dan belangrijk om je in te kunnen leven en echt belangstelling te kunnen tonen, echt betrokkenheid te tonen.
En dat wordt enorm gewaardeerd door patiënten. Die zeggen eigenlijk, de vraag waar Gabi het eigenlijk ook al over had, de vraag hoe gaat het? Kom eens even hier, ik weet dat je nu veel meemaakt, dat er veel in jouw leven gaande is. Hoe gaat het eigenlijk met je? Of kom eens hier, we gaan het er hier gewoon eventjes over hebben. Of even opbellen, wordt ontzettend gewaardeerd en belangrijk gevonden. Dus het is niet alleen een doorverwijzer, maar ook iemand die belangstelling toont. En ergens is het ook op het moment dat je naar de huisarts gaat, is er al een drempel overgegaan. Dan wil je ook misschien even horen dat het goed gaat komen. De patiënten die geven aan dat eigenlijk het moment dat de huisarts zegt het komt goed, het gaat beter worden, dat heel veel al doet op zichzelf. En dan moet je ook een zekere geloofwaardigheid in hebben. Dus enigszins uitstralen dat je weet waar je het over hebt, dat je het vaker goed hebt zien komen. Maar op zingevingsthematiek is dit een belangrijk aspect van wat de huisarts kan doen in de zingevingszorg. Nou, en tenslotte, de huisarts is niet zomaar iemand. De huisarts is iemand met wie je geschiedenis deelt, die kent jouw verhaal. Of tenminste, die heeft jou vaker langs zien komen in de praktijk voor verschillende vragen en onderwerpen. Die kent soms ook jouw familie. Dat maakt voor de zingevingszorg het kansrijk en soms ook wel complex. Nou, kansrijk omdat hij of zij jouw context kent en dus ook ziet wat een bepaalde gebeurtenis voor impact heeft op jouw omgeving en jouw relaties, jouw leven. En daarnaar kan vragen en dat goed kan inschatten. Maar soms ook complex, omdat iemand misschien emotioneel te dicht bij je staat. Dat die te erg meeleeft. Dat die in huilen uitbarst op het moment dat je zegt dat jouw zoon is overleden. Dan kan het ook best wel ingewikkeld worden. Maar ook ingewikkeld is het omdat in een geschiedenis, zoals dat denk ik met de meeste relaties gaat, kunnen ook fouten worden gemaakt. En die fouten die moeten eerst worden rechtgezet, voordat je weer vertrouwen op kan bouwen. En vaak, er zijn best wel veel voorbeelden genoemd van momenten dat een huisarts een fouten toegeeft en daar verantwoordelijkheid voor neemt. En dat de relatie herstelt. En dat is echt een moment dat mensen ontroerd raken ook. Van nu voel ik me echt gezien. Omdat die heeft gezien dat die de vraag hoe gaat het eigenlijk met je bijvoorbeeld is vergeten te vragen. Terwijl dat toen zo belangrijk voor mij was. Ja, dan komen we bij de POH GGZ. En natuurlijk zit er best wel veel overlap als je ook dit zo hoort van de huisarts. Hè, de betrokkenheid, de oprechte interesse. Het kunnen vragen hoe gaat het nou met je is ook belangrijk bij de POH GGZ. Maar die heeft ook nog een eigen, meer onderscheidende bijdrage in de zingevingszorg. En dat begint vaak al met de eerste keer dat iemand komt. Die komt met een heel verhaal, met allerlei onuitgesproken misschien emoties, gedachtes. En het gewoon het verhaal laten doen, het op verhaal komen, het mogen vertellen, dat kan al best wel een grote opluchting zijn. En dan gaat het bijvoorbeeld inderdaad over al die grotere vragen die spelen, maar vooral het verhaal laten doen, wat speelt er nou in jouw leven? Dat doet op zich al best wel veel. Maar het maakt natuurlijk wel uit hoe je daar vervolgens als professional op reageert. Dat iemand ook dat durft te doen en zich daar ook serieus ingenomen voelt. En dat gaat over goed luisteren. Nou, goed luisteren klinkt ook een beetje als een open deur. Want tuurlijk luister je goed, maar het blijkt dat het toch nog best wel lastig is en dat het ook vaak niet wordt gedaan. Dus blijkbaar is het, ondanks dat het misschien een open deur is, best een grote uitdaging waar nog niet iedereen goed in is. Goed luisteren gaat over dat alle aandacht is bij de cliënt of de patiënt. Dat je niet jezelf de overhand laat krijgen, als het ware. Dus dat het niet over jou gaat. Toch vaak worden voorbeelden door patiënten genoemd waarin uiteindelijk een professional zelf veel aan het woord is. Of zijn eigen ervaringen inbrengt. Of zijn eigen ideeën of oplossingen. Terwijl het eigenlijk niet is waar het over zou moeten gaan. De openheid, oprechte aandacht en interesse naar de cliënt of patiënt, dat is bij zingevingszorg ontzettend belangrijk. Daarin gaat het inderdaad ook over, hè, hoe zit je erbij? Wat is jouw houding? Kijk je heel de tijd achter naar je computerscherm? Kijk je op de klok? Of ben je echt ook in jouw lichaamstaal bij de patiënt tegenover jou? Ja, en daarmee heeft ook te maken, ja, soms ook een beetje de omgeving, hè. Soms als je gaat wandelen, dat kan dan ook al best wel veel doen. Ja, en dat serieus nemen is ook heel belangrijk.
En dat heeft er mee te maken dat je niks te gek vindt. Dat iemand iets mag delen zonder dat jij daar gelijk een oordeel op drukt. Maar ook dat je niet zegt van, oh, het valt toch wel mee. Of dat is toch zo erg niet. Of ah, dat heeft iedereen. Echt serieus genomen worden en tegelijkertijd uitdragen van, jij bent niet gek dat je dit ervaart. Dat maakt dus ook ruimte voor die ervaring, zoals ik dat eigenlijk als een sleutelbegrip hier noem, van de zingevingszorg van de POH-GGZ. En dat heeft inderdaad ook te maken met het dan normaliseren. Oké, nee, dit komt vaker voor. Wil niet zeggen dat ik het wegbuif of bagatelliseer, maar je bent in ieder geval niet gek dat je dit ervaart. Ja, en misschien tot slot ook even nog over dat goed luisteren. Goed luisteren zit er ook in dat je bijvoorbeeld laat zien dat je iemand begrijpt. En dat je echt goed geluisterd hebt door bijvoorbeeld iemand zijn woorden terug te kunnen geven. En even te kunnen vragen van, oké, dit is wat ik hoor, klopt dit eigenlijk? Of dat je over 2 weken nog weet wat iemand 2 weken geleden heeft gezegd. Dat je aantekeningen van maakt. Dat zijn eigenlijk van die kleine acties die mensen het gevoel geven van, oké, er is echt naar mij geluisterd. Nou, een mooi citaat dat dit voor mij goed samenvat. Dat heb ik hier even opgeschreven. Op de vraag wat iemand heeft gewaardeerd bij de POH-GGZ. Nou, gewoon luisteren en niets geks vinden. Ook zeggen van, goh, je hebt veel meegemaakt. Je hebt pech gehad. Want het zijn gewoon dingen die niet iedereen meemaakt. Ja, ook gewoon pech. En niet zegt van, het valt wel mee. Want op dat moment is jouw probleem het grootste probleem. Jij gaat ermee naar huis. Dat is gewoon zo. Dus dat is ook dat stukje serieus nemen. En zien dat iemand er niet zomaar mee komt. Dat het echt voor iemand iets betekent. Nou, en als het dus gaat over wat is de bijdrage van POH-GGZ. Dan zou ik vanuit dit, en dit is natuurlijk maar 1 aspect, maar wel iets wat heel erg vaak terugkwam. Dus daarom zoveel aandacht krijgt. Dat is dus ruimte maken voor die ervaring. Om die in te brengen, serieus te nemen, ruimte voor te maken. En dan gaat het ook nog een klein stukje over het op weg helpen door bijvoorbeeld tools en tips te geven. Dat komt ook vaker terug, maar dat wordt wel wisselend gewaardeerd. Dus dat is denk ik wel goed om te zeggen. Er worden best wel veel oefeningen gedaan, opdrachtjes gegeven. Denk bijvoorbeeld aan schrijf dingen op waar je dankbaar voor bent. Probeer dit eens uit of kijk eens naar dit psychologische schema van hoe je je kan verhouden tot mensen. En de ene keer valt dat heel goed, of mediteren bijvoorbeeld is ook iets wat vaker terugkomt. De ene keer valt het heel goed en denkt iemand, oh, dit is echt passend bij wie ik ben en waar ik tegenaan loop. En de andere keer hoor ik daar ook hele kritische geluiden op. Dat iemand bijvoorbeeld denkt, ik zat zo erg met mijn emotie, ik kon niet eens mijn pincode onthouden. En toen moest ik ineens het hele verhaal van me af gaan schrijven. Hoe kon iemand denken dat dat soort van passend voor mij was? Dus dat het passend moet zijn, dat is heel belangrijk. Of een ander voorbeeld is dat iemand de tip kreeg om een knuffel te kopen. En daarmee te gaan knuffelen om weer een soort van iets te kunnen accepteren. En dat ze echt een beetje dacht van, ik voel me hierin niet gehoord in mijn verhaal waar ik tegenaan loop. Waarom zou ik een knuffel nodig hebben? En de andere keer werkt het heel goed. Dus dat is weer die afstemming, denk ik, op wat, waar iemand zit, wie iemand is, wat diegene al doet, dat ontzettend belangrijk is. En als het dan gaat van wat maakt dit zingevingszorg? Enerzijds zou ik zeggen, dit heeft allemaal een groot effect op iemands ervaring van zin. Dus alle vragen die ik eerder noemde, die worden op een bepaalde manier impliciet al beantwoord, of in ieder geval een stap ingezet door dit, door ruimte te maken voor die ervaring. En tegelijkertijd zit ook in de relatie zelf, die zorgrelatie, is ook vaak zingevend. Dus het serieus genomen worden, dat je iets mag voelen, dat je niet gek bent, maar ook echt in de relatie zelf, dat is, kan ook heel zingevend zijn. Nou, dan wil ik nog een stap zetten naar de geestelijk verzorger. En ook uiteraard hier zit ook weer overlap. Ik ga vooral letten op de verschillen. Maar luisteren, de openheid is natuurlijk net zo goed belangrijk bij de geestelijk verzorger thuis. Bij de geestelijk verzorger, wat
je in ieder geval in de verhalen van de cliënten of patiënten vaker hoort dan bijvoorbeeld bij de POH GGZ, is het kunnen vertalen van wat iemand ervaart of meemaakt in een groter, als het ware, levensbeschouwelijk kader. Dus dat je op een of andere manier het kunt koppelen aan een kijk op een leven bijvoorbeeld. Wat betekent het nou om te leven? Nou, een mooi voorbeeld wordt hier genoemd. Ja, een GV zou ook moeten kunnen beamen dat je als edeling, klein mens, wordt geboren en ook helemaal alleen in je eigen kokon weer teruggaat, in welke vorm dan ook. Dus het leven en het sterven, als het ware, van wat betekent dat nou? Wat is er nou een mensenleven? Dat je de kleine individuele ervaring die iemand heeft, die natuurlijk wel heel ingrijpend kunnen zijn, ook als het ware kan plaatsen in een groter perspectief. Maar wat het betekent om op deze wereld te zijn. Dus dat existentiële en het meer nadrukkelijk ingaan op die vraag die ik eerder noemde, dat is iets wat meer klinkt bij de geestelijk verzorger dan bij de POH GGZ. En daarin kan iemand ook zijn eigen levenservaring inbrengen. En dat wordt ook gewaardeerd door patiënten. Dus zelf iets meegemaakt hebben, waardoor jij woorden kan geven aan wat iemand anders meemaakt of ervaart. En zonder iets op te leggen. Dat is wel een hele belangrijke nuancering. Dus dat gaat er echt over. Het los kunnen laten van een geloof bijvoorbeeld. Mensen hebben toch een beetje ook het beeld van geestelijke verzorgers soms, dat dat iets heel religieus is. Terwijl dat helemaal niet zo blijkt te hoeven zijn. En juist die openheid naar wat iemand zelf belangrijk vindt in het leven. Dus de levensvraag waar iemand mee zit. En als je vergelijking maakt met je eigen ervaring of die van een ander, daar heel voorzichtig en subtiel in zijn, dat wordt heel erg gewaardeerd. Nou, daarbij hoort ook het bevragen van die betekenisgeving. Daar refereerde Gabi natuurlijk ook al aan. Wat betekent dit voor jou? Dat zijn vragen die toch iets makkelijker of vaker in ieder geval in de praktijk van de geestelijke verzorging thuis een rol spelen. En daarbij komt dat geestelijke verzorging thuis ook meer de tijd daarvoor heeft. En tijd is eigenlijk iets wat het hebben van tijd als goed wordt ervaren in de zingevingszorg door de geestelijke verzorger thuis. En wat ook als gemis vaak wordt ervaren bij de POH GGZ. Dat mensen zeggen, ik heb, wat kan je daaraan bespreken als je één keer in de twee weken een half uurtje hebt. Nou, en daarin hoor je ook, er zit ontzettend veel verschil. Überhaupt ook tussen POH GGZ en hoeveel tijd ze hebben. Maar het wordt vaker als gemis ervaren dat er te weinig tijd is om echt die diepte in te gaan. En dat dat iets is wat bij de geestelijke verzorger thuis een betere plek krijgt. Nou, bij geestelijke verzorger thuis speelt dan ook inderdaad mee dat het thuis is. Dat je vaak bij iemand thuis komt. Ook de natuur in kan gaan. Bijvoorbeeld als je tegenover iemand op de bank zit, ook in zijn directe omgeving aanknopingspunten kan zien. Ja, je kan vragen naar een foto op de muur en daar het gesprek over aangaan. Dat maakt het eigenlijk al heel snel in zekere zin persoonlijker en meer op die betekenislaag gericht. Nou, dit is even in een notendop heel kort verschillende bijdragen die verschillende professionals kunnen hebben in de zingevingszorg. Waarvan ik denk dat ze alle drie ontzettend belangrijk en waardevol kunnen zijn en aanvullend ook op elkaar. Uiteraard overlap, ik heb ze hier nu even gescheiden. Het zijn geen gescheiden domeinen wat mij betreft. Maar dit is wat er tot nu toe uit de interviews naar voren komt. En ik hoop dat jullie daar iets mee kunnen. En dan, ik ben ook heel benieuwd, zo meteen met de breakout rooms gaan we ook in gesprek over een vraag waarvan ik even denk, zou ik die inleiden, Guido, of zou jij dat doen? Mag, Stephanie. Ja. Dan zou ik willen vragen om zo meteen met elkaar in gesprek te gaan over wat is eigenlijk jouw bijdrage in zingevingszorg? Wat doe jij daar zelf in? En ook, wat maakt dat als zingevingszorg en niet bijvoorbeeld algemene zorg? Hè? Luisteren is ook, zou je kunnen zeggen, in elke vorm van zorg belangrijk. Wat maakt het dat het gaat over zingevingszorg? En vooral vanuit jezelf, wat is jouw eigen rol daarin? En daar hebben we volgens mij, als ik het goed heb, een kwartier voor. Ja, klopt, Stephanie. Super, dank je wel voor je bijdrage. Er zijn nog een paar vragen die komen straks aan de orde na de breakout. Je hebt een mooi betoog gehouden over wat er in de interviews aan de orde komt. En een mooi inkijkje in de praktijk bij welk soort vragen, welke soort aanleidingen
de dingen aan bod komen. Maar nu eerst in gesprek. Wat doe jij aan zingevingszorg en wat maakt dat je het zingevingszorg noemt? Aan Thomas om in te delen. Tot straks. Breakout rooms zijn geopend.